Coach, onze kapitein was eigenlijk verrassend hoopvol na afloop. Verrassend hoopvol. Hij noemde Kiev geen wereldploeg en hij ziet nog mogelijkheden op verplaatsing. Blij om te horen en die zijn er zeker. Maar het is wel jammer dat we vandaag ons eigen in de voeten hebben geschoten. Dus we slikken twee degendoelpunten. Ik denk toch een individuele fout. Tweede helft maakt ons eigen zeer, zeer moeilijk na die rode kaart. En dan hoop je hier weg te komen met een 1-1. Misschien nog iets op de counter te kunnen doen. Maar jammer dat we dat tweede tegendoelpunt nog slikken. Dus we hebben het ons eigen zeker niet makkelijk gemaakt voor volgende week. Was die rode kaart een keerpunt of zag jij andere momenten die ons de das omdeden? Dat was zeker een keerpunt. En dan hoop je als trainer, dan weet je dat er misschien een vervanging zit aan te komen, dat je moet ingrijpen. Maar je zult nooit verwachten, denk ik, zeker met Bezis, met het aantal wedstrijden dat hij al heeft gespeeld. Op het hoogste niveau zal hem toch iets beter moeten weten. En is het onmogelijk dat je 3 minuten daarna meteen een tweede gele kaart pakt, dan wordt het heel moeilijk. De 0-1 was een koude douche. Dan maak je 1-1 net voor rust. Wat heb jij verteld tijdens de rust? Ik kon daar vooral het eerste kwartier vertrokken we heel aarzelend. Een beetje plankenkoers of zo had ik een indruk. Daarna moet ik zeggen, komen we veel beter in de wedstrijd. Begonnen we die vrije man toch te vinden. Dan scoren we ook op het ideaal moment. En dan hoop je dat je die tweede helft verder kunt zetten. In de mate dat je de eerste helft hebt geëindigd. Maar nogmaals, als je dan die rode kaart pakt, ja, dan valt het plantje wel in duigen.